Can you be initiated if you are already initiated by another master like Bhagwan? Well, if you think that past initiation is enough for you, and if that way of life suits you and you believe in that, then you continue. If you think it's not enough, you don't feel satisfied somehow, something missing, then you know you should seek this one. Als je tevreden bent met dat pad en dat pad je voldoening geeft, kan je daar blijven. Als je iets mist of iets meer wilt, dan kan je misschien dit pad proberen. In your heart, you must know. You talk to God, you pray to Him. And if has guided you here, maybe has wants you to be here. In je hart moet je het weten, want als je bidt en God heeft je hier gelaten, dan misschien moet je hier zijn. Zijn er verschillende niveaus van verlichting? Are there different levels of enlightenment? Oh yes, definitely. Ja, definitief. Just like there are different teachers, spiritual teachers in this world. Ja, zoals de verschillende spirituele leraren in deze wereld. You might have been initiated, so-called initiated by another master, as you asked me, but your master has taught you the best that he knows. But there might be something else you should know. Even within high school or college, there are different classes. Yes. And if you feel you have not learned enough from one method, then you should move on to the higher one. And if you're not sure, then you wait. You go home and pray more to God and pray until you intuitively know what is good for you. En als je niet zeker bent, dan kan je naar huis gaan en tot God bidden en vragen wat goed voor je is. Does wearing leather or having leather furniture affect a person's karma? It does. Ja, het heeft effect. Every time I sit on a leather chair in a car, I feel very, very sleepy. Altijd als ik in een auto zit met leren stoelen, voel ik me een beetje ziekelijk. But people have different sensitivity level. Sometimes people don't feel it. Maar mensen hebben verschillende gevoeligheid. Sommige mensen voelen dit niet. Everything in this world affects us, not just leather. Alles in deze wereld heeft effect op ons, niet alleen leder. Yes. Sometimes you see some violent film, you go home, you feel uncomfortable, you feel pain. Sometimes you see a sad film, you go home and in a bad mood. Sometimes you see a pornographic film, you go home, toss and turn and feel in trouble in your chakra, lower chakra, for example. Soms zie je een gewelddadige film en ga je naar huis en voel je je geaffecteerd. Soms zie je een droevige film en voel je je ook droevig als je thuis komt. Soms zie je een pornofilm en voel je je ook opgewonden als je thuis komt en verward. Sometimes you sit next to a person whose energy is a little heavy, then you also feel affected in some way. Soms zit je naast een persoon waarvan de energie niet zo gezond is en dan voel je je ook aangedaan. That's why we need spiritual power reawakened to protect us, to lift us out of this gross coarse level of existence. Daarom hebben we de kracht van meditatie nodig om ons uit deze minder goede energie te verheffen. Otherwise, heaven is right in front of us and we could not see. Anders is de hemel recht voor ons en we kunnen het niet zien. Please clarify the effect on a person's karma when he is ending sick or diseased patients. Oh, when he's tending sick or diseased patients. Yeah, or ending yes. An animal, like a vet. Yes. It's very clear. It's just you read it, I cannot understand. I'm sorry. Oh, when a person is tending a sick. Ending. Oh, ending. Mean he has to put to death a dog or something like that? Well, if he does it as a request from someone else, he's not responsible. Als hij het doet op aanvraag van iemand anders, is hij niet verantwoordelijk. It just affects his heart. Het affecteert juist zijn hart. He will not like that. Hij zal het niet leuk vinden. And of course, if he does it too often, he will feel very sad. En als hij het te veel doet, zal hij zich heel droevig voelen. Because of the compassion he feels for the animal or the sick
person. Door het mededogen dat hij voelt voor het zieke dier of de patiënt. And in that way, it's already affected him. En op die manier heeft het hem al aangedaan. It's similar with soldiers, they are ordered to kill. So they are not responsible. Het is hetzelfde als soldaten. Ze hebben het bevel om te doden, dus ze zijn niet verantwoordelijk. But that is if he is composed to go into the army, if he volunteers to go into the army, well, it's very difficult to explain. For example, he has been in the army with the intention of protecting his country. And then he was under the command of a higher officer. But during the war, he was ordered to kill. And it wasn't his intention, it wasn't his hatred that he killed the other person. Then he is not responsible. Het hangt van de intentie van de soldaat af. Als hij in het leger is met het doel om zijn land te verdedigen, dan is het misschien oké. Maar en als het zijn overste is die de opdracht geeft, dan is de overste meer schuldig. Ik ben soms bang om mezelf te ontdekken. Wat kan ik doen? I am sometimes afraid of discovering myself. What can I do? Thank you. Then don't discover yourself. Dan moet je jezelf niet ontdekken. You should be afraid of hell, Je zou bang moeten zijn van hel, not yourself. niet van jezelf. There are worse things than discovering yourself. Er zijn ergere dingen dan jezelf ontdekken. Kan de meditatie die je aanbiedt ons beschermen tegen het effect van negatieve krachten in ons en buiten ons? Can the meditation you offer protect me or anyone not to be affected by negative forces from outside or within us? Of course, Ja, definitely. natuurlijk, absoluut. Of course. You see, can I explain a little further about that? Ik zal wat meer uitleg geven over dat. It's not the meditation that protects you. It is the awakening of your own power within yourself that will protect you. Het is het ontwaken van je eigen kracht dat je zal beschermen. It is the knowing that you are God that will protect you. Het is het weten dat je God bent dat je zal beschermen. The Bible says that God lives within you. De Bijbel zegt dat God binnenin je leeft. I'm just going to show you how to find that God. Ik zal je gewoon laten zien hoe je die God moet vinden. Then He will protect you. Dan zal Hij je beschermen. But the meditation just means that you calm yourself down so that you can communicate with each other, with that God within you. Maar de meditatie is er zodat je jezelf kan kalmeren, zodat God met je kan communiceren. The more you know that God, the more you feel secure, loved, protected. And even your families, your friends will be also, by the way, protected. Even the one who is already dead 100 years ago that you don't even know of, 5 generations behind you, are also protected and uplifted to heaven due to the power of your awakening. Ja. Eens je die God kent, heb je veel bescherming in ook je familie en vrienden en 5 generaties. Mensen die je misschien nooit gekend hebt. Dear Master Ching Hai, it is well known that in 1999, August, there will be a big disaster in the world. Is that a disaster in humans' heart or in the new world? Or in what? Or in the new world? In the new world? Yeah. The world is old, I knew. Disaster always happens. Don't wait until August 99. Ongelukken gebeuren steeds. Je moet niet wachten tot 1999. If we go out there and we don't drive carefully, have an accident, disaster already there for you. Als je onvoorzichtig geraakt en je hebt een accident, dan is het ongeluk er al voor jou. What is the use if the world is still there and you get into disaster yourself? Wat is het nut als de wereld er nu toch is en je geraakt in problemen door jezelf? So do not wait for the world's disaster. Protect yourself from today. Dus wacht niet voor de ramp van de wereld. Bescherm je jezelf vandaag.
Don't ask me to predict the future, because there's no such thing as fixed future for mankind or any kind. Vraag me niet de toekomst te voorspellen, want er is geen gefixeerde toekomst voor de mensheid. If there is really a fixed future for any kind, then Jesus cannot do anything. Buddha did not have to come, and we don't have to meditate. We don't even have to pray. What is the use, right? Als de toekomst vaststaat, dan moest Jezus niet komen en Boeddha niet komen. Want wat zou dan het nut zijn? Dan zouden we niet moeten mediteren, alles staat toch vast. The negative power wants you to believe that there will be a disaster of this and that and other. I want you to know that God's grace is greater than any negative power in any disaster or any prediction. So we have to get in touch with this God's grace, and then we are protected. De negatieve kracht wil... Thank you. De negatieve kracht wil je laten geloven dat er destructie zal zijn, maar ik wil je laten geloven dat Gods blessing sterker is dan de negatieve kracht en dat je ermee in contact moet komen. Wanneer ik het initiatieboekje kreeg... Shall I read the lecture for please, you? alsjeblieft, schrijf de vragen duidelijk op. Please write your questions clearly. Kunt u ons allemaal openen om in contact met God te komen? Can you open us all to come in contact with God? Only the one who really wants it in his heart will be opened. Alleen degene die het echt in zijn hart wilt, kan geopend worden. When you want to be open, that means it will be opened. Wanneer we willen geopend worden, dan wil het zeggen dat het geopend zal worden. I can do everything, but you are God. You have to allow me. Ik kan alles doen, maar jij bent God. Je moet het mij toestaan. So if you want to, you can go outside and put your name down and tell us that you want to learn about the method, and later we call you and I will teach the ones who want to learn. Als je wilt, kan je buiten gaan en je naam neerschrijven bij de registratie en dan later kan ik je zeggen hoe God te vinden. So you can go now already, and when I finish this, I'll show you. Je kunt nu al doorgaan en wanneer ik klaar ben, dat gaat sneller. En Let's go quietly, so don't disturb the ga neighbors. stil, zodat je niet alles verstoort. And you can ask more questions later on. If you leave now, you can ask more questions later. Je kan later ook vragen stellen. Kan ik initiatie krijgen of krijgen we het allemaal tegelijk? Can I get initiation alone or can we get it all together? You can get it alone, but then I have to stay here 3 years to finish one by one. Je kan het alleen krijgen, maar dan moet ik hier 3 jaar blijven om iedereen één bij één af te werken. There's no secret between us. We can share it with everyone else if they want the same thing.